Hey, hallo, welkom bij weer een nieuwe aflevering van Clipcar Plus. Ik ben Joen in mijn naam bij Radio Eenhoorn. En waarom? Nou, hierom. Deze week zocht Douwe Talma bij Phil Mills en de band Tickets Go Past. In de Noorderwien radiostudio speelt Illinois zijn laatste single. En we hebben weer 2 nieuwe clips. En we beginnen ik voort met Tickets Go Past, een band uit Ljouwert. Dit is de eerste videoclip van Joen, My Confection. It's my profession, it's my confession. Sweet confection is my obsession. Can I call you sweetie? The summer fruits and the flow of green teas. I don't know if I can cut the mustard. You'll be the cake and I'll be your custard. A roadside stall where we stop on the way. A dog get pictures of a holiday. I do declare it's not something I think about all the time. But nonetheless, I must confess, there's confection on my mind. No, I'm not talking about my frustration of copulation. It's not a matter that's up for debate. Just close your eyes and procreate. A clingy toffee that sticks to your teeth. It's like a meet and greet, you deserve a treat. Come together in the giving of arms. Let them eat cake without a qualm. I do declare it's not something I think about all the time. I must confess, there's confection on my mind. Plum mango and watermelon, the melted chocolate and vanilla and I'm here and it's not too soon to lick the cake mix off the spoon. A chance meeting that went too far. Sucking sweets in the back of your car. So I suggest our private treaty. You call me honey and I'll call you sweetie. I do declare it's not something I think about all the time. But nonetheless, I must confess, there's confection on my mind.
Het nummer is opname toch Phil Mills, die ik wel een soort gearwerker had met Junkie XL. En wij dachten dat het aardig wie om eens met de heren van deze videoclip te praten. Dus Douwe Talma, die gier naar zijn taal. Tickets Go Past is opzet door de Engelse ljouwer Phil Mills en Joost Brouwer. Phil Mills is bekend van de gearworking met Junkie XL en Joost Brouwer is theatraal muzikant. Muziek blijft de oorskreun hoe de band. Te indrukwekkend om te negeren. Dat doen wij vanzelfs ook net dan. Boze tongen beweren dat wij de hele tijd opgesloten zitten hier in de studio, maar dat is niet waar. Voorheen was dit een boerderij. De galm van de ruimte is inderdaad te gek. En de geluid van de trap is ook wel geweldig. Die is ook wel te beluisteren op een laatste cd. Als je dat opneemt en dan stem je hem omlaag, dan krijg je echt een omweergeluid. En dat hebben we ook in één nummer gebruikt. Dus het hele gebouw dat zit vol met plekken die zeg maar gebruikt zijn voor geluiden voor Tickets Go Past. Ja. Om eens in een cliché te vervallen, overal zitten geluiden, overal zit muziek in. Tickets Go Past is muziek maken om het muziek maken. Dus wij hebben een aantal keer ons een weekend opgesloten in de studio van Phil. En daarmee hebben we een paar hele mooie nummers gemaakt. En ja, dat smaakte naar meer. En zo zijn we doorgegaan en 2 albums verder nu. Nou, we zijn een jaar of 4 geleden begonnen. En eerst heel rustig, gewoon puur omdat het leuk was om te doen. En dus 1 keer in de zoveel weken bij elkaar komen, weekendje, muziek maken en zien wat er uitkomt. En het blijkt dat we elk weekend een nummer konden maken. Dus na een jaar hadden we de basis van de eerste cd. We hebben elkaar ontmoet in elk geval bij het maken van de muziek van een theatervoorstelling. Het was een vrij experimentele theatergroep die op locatie neerstreek. En dan binnen een week eigenlijk het hele maakproces van de voorstelling en het spelen van de voorstelling deed. En dachten, nou dit smaakt naar meer, we gaan liedjes maken met z'n tweeën. Dat spontane vinden we super belangrijk. Ik denk dat heel veel muziek, zeker tegenwoordig, ontzettend gelikt is. Want de moderne middelen maken het mogelijk om alles gewoon echt perfect te krijgen. En je moet durven om dingen niet perfect te laten. Soms nemen we ons voor van, nou, we gaan nu iets maken wat echt totaal geen song is of geen structuur heeft. Of helemaal vanuit de vrije associatie. Dus heel jazzy eigenlijk het inzetten zonder dat het klinkt als jazz. Maar vaak bij het luisteren van komt er toch een songstructuur bovendrijven. Omdat er die behoefte is om toch een verhaal te vertellen. Maar misschien is het wel leuk om wat te vertellen ook over de andere bandleden. Die toch ook wel een zeer Friese oorsprong hebben. Phil, daarvoor geef ik de microfoon even aan jou. Friese oorsprong is natuurlijk voor een deel omdat ik hier meer dan de helft van mijn leven woon. Andere bandleden komen hier wel vandaan. Reina, ons violiste, is Friesin. Willow, de bassist, is ook Fries. En verder hebben we Freddy, die komt uit Steenwijk, dus dat is bijna Friesland. Ja, en we zien de hele tijd een man rennen. Jij hebt hier toevallig een voorbijganger die net zijn laatste bus ging missen. Ja, typecasting is ook een ding. En dat was eigenlijk gewoon de man die we moesten hebben. Dus we hebben hem uit de bus gehaald en toen bleek hij ook nog een acteur te zijn. En het hebben we Maarten, die hebben we gevraagd of hij wou rennen voor de clip. En dat wilde hij. Nou, hij had volgens mij ook heel erg liefdesverdriet die dag en ook niks te doen. En het is geloof ik om 6 uur 's ochtends begonnen met de opnames van die clip. En ik geloof inderdaad echt de hele dag zitten rennen op van die nette herenschoenen. Dus ik geloof dat hij nog steeds een blessure ergens aan zijn lies heeft. Dus alles voor de kunst. En wie is die sensuele dame die daar zo dolgek op fruit zeg maar tekeer gaat? Dat is Kim Pieters. Kim Pieters was vorig jaar de Mol. Heb je nooit Wie is de Mol gekeken? Ik niet. Nee? Zij vonden het gek om mee te werken en wij vonden het helemaal fantastisch dat ze mee wilden werken. Maar die eet sindsdien geen fruit meer omdat ze iets te veel gehad heeft? Ja, ze hebben sowieso een bloedhekel aan fruit. Ja. Dat blijkt wel ook uit die clip. Ja, nou, je ziet dat het echt overal komt behalve in haar mond. Wat je van ons kan verwachten is in elk geval de release van een 3e album. Dat gaan we gewoon dit jaar voor elkaar krijgen. Veel wist dat nog niet, maar ik geloof daar heilig in. Nee, we hebben heel veel liggen qua materiaal en heel veel nieuwe ideeën. En popelen eigenlijk gewoon om dat te gaan uitwerken.
En ik zou zeggen, hou 5 mei in de gaten en hou Freeze ook zeker in de gaten. Dus, want daar gaan we gewoon spelen. Clipcar Plus. Je bent een flapdrol. Ja, dat geldt je voor een hele soort van die jongen volgens mij. Hè? Nou, ik ben binnen, dat is wel duidelijk. Bij Radio Eenhoorn in mijn naam, bij de heren van Oblinder. En wat die heren nou te mij zijn aan mijn lippenshop, dat vertel ik dadelijk wel. Daar kom ik dadelijk wel achter. Het is hier wat hysterisch, had ik het idee. Gaat het altijd zo? Nou, dat wil ik wel even weten. Het is ook een hysterisch programma. Je hebt helemaal nergens over. Maar dat is het leuke van het programma. Dat is het vreemde gevoel dat wij normaal op radio brengen. En dat vind je wel leuk om te doen. En het doel is, het gaat nergens over. Het doel is, het gaat nergens over. Nou, dat is natuurlijk net helemaal wie. We doen ook een soort van regionale bands. We doen ook een soort van wat er speelt in de regio. Maar wel op een manier dat het echt, nou ja, een beetje moderne radio is. Op een manier dat het echt jongeren aanspreekt. Dat het echt, nou ja, mensen die jong van geest zijn, dus ik bezig die het leuk vinden om in het weekend dit soort radio te luisteren. Hoe zit dat nou, dat verhaal achter Lippenshop? Ja, hoe komt het op het idee? Op een gegeven moment, die plaat van Duxhorse is er. En ja, die draait op een gegeven moment, of tenminste, we jaren hem op radio. En dan draait hem zelf en dan denk je van, ja, maar we daar is iets met doen. Of, nou ja, wat op een gegeven moment te bedenken. En in één keer komt hier het idee van, plak er een naam in van een journaliste die we heel goed kennen. En die ik, nou ja, vind zelf waar ik een goede stem heb. En ja, van die ene komt door. En waarom Tieten? Want ja, haar naam, dat is vanzelfs logisch. Het bekt heel lekker in het noemer. Ja, dat is het vooral. Het is echt, het past perfect gewoon op de originele tekst Barbra Streisand. Maar het was nog stiekem ook wel een beetje, ze is een beetje de underdog bij Omroep Friesland. Ze is een beetje de persoon die gewoon goed haar werk doet, maar niet heel erg in de spotlight staat. Maar hier had ik iets met haar naam te krijgen. Haar naam is fantastisch natuurlijk, hè? Hoezo? Wat bedoel je met mij dan? Nou ja, ik denk dat ze er misschien zelf vroeger ik wel eens maar pest is, maar Tieten. Ja. Nou, wij hier de Sanne net om tacht. Zijn wij het nog net jongen? Ik leer er helemaal niet van. Nee, natuurlijk niet. Ja, natuurlijk is het leuk. Dus zelf ook al het bek leuk, het rint leuk en er zit een beetje een bijsmaakje bij. Dat is natuurlijk wel heel leuk. Maar daar gaat het dus net om. Nee, echt net. Ja, en dan is vanzelfs de grote vraag, wat vindt Tieten er zelf eigenlijk van? Ja, ik heb geen idee hoe ze erop kwam. En ja, ik ben eigenlijk alleen maar verbaasd. Ik vond het eigenlijk stiekem ook wel heel leuk. Maar dat wordt wel even van dat het Xavier weer. Ja? Ja. Hoezo? Die is toch even van, wat is dit? Ja, en begin na te denken van waarom gaan ze dit om mij doen? Wat steekt erachter? Want ik heb geen idee waar dat wie Lippenshop, waar die band is. Dus ja, is het een grap of zo? Ja. Dus het wordt wel even van dat ik erachter wie hoe het krijgt in mijn kost. Ja. Tieten Science. Tieten Science. Science. Tieten Science. Tieten Science. Tieten
is Science. Dit is Science. En van de ene radiostudio gaan we naar de oren, want in de radiostudio van Noorderwien wie vriendenwieke Illinois te gast. Die spelen daar zijn nieuwe single Stare Into Mine en wij winnen erbij. De band had wel eens bij u verteld dat het fantastisch was zo had ze bijvoorbeeld bij de Wereld Draait Door staan zoen. Nou, dat is lessen lukt. Misschien wel de beste band van Friesland, Illinois. De Wereld Draait Door is wel, dan kerst net meer persoonlijk in een supermarkt, want dan hoort iedereen die jongen. Ja? Ja, onvoorstelbaar is dat. Ja, maar het is ook bijzonder, vind ik wel. Dus toch heeft het allemaal wat dient. Voor uw soort muziek is de Wereld Draait Door eigenlijk het podium, zeg maar, waar je wezen met op de tv. CD-presentatie, dat wie de week ervoor. Dus toen hebben we toch in de album top 100 stonden we. En ik ben zelfs op nummer 1, een week op nummer 1 in een alternatieve top 30 hebben staan. Nee, wie hebben we de nieuwe clip van Illinois, maar waar kunnen ze verwachten van het Zimmer? 4 mei op het Bevrijdingsfestival in Lauwert. En TT Festival in Assen. Dus dat is wel aardig in de buurt. En voor de rest komen er nou wat Lietse festivals binnen. We doen natuurlijk een soort instores nog in het land. Hebben we nog staan. Maar er komen nou wat festivals bij langzamerhand. Dus onderhand van de Wereld Draait Door en 3FM. Dus krijgen we toch wat, komt het nou wat binnen, zeg maar. Dus dat mat ik wel. Dus dan heb ik weer een nieuw platform. De koerste oranje weken stemmen op 3 videoclips. Zodat dat gebroekelijk is voor zelfs bij Clipcar Plus. En er is een hele bult gestemd, maar ja, er kan er maar 1 de winnaar wezen. Dus dit is de top 3. Op nummer 3. De Suskes met mayonaise. Op nummer 2. A Silent Express met I Can't Say I Wasn't Afraid. En op nummer 1. Vangrail met Leven na de Liefde. Zie je me staan tegen de muur van de eenzaamheid. Stenen gemaakt van verlangen en heimwee naar jou. Kun je het aan dat ik van pijn op mijn tanden bijt? Dat ik mijn hart heb verloren
het harde cement. Ik kan het niet aan dat ik mijn ziel en mijn zaligheid heb gedeeld met de vrouw die jij niet meer bent. Voelt het fijn dat jij me zo ziet? Ben je blij dat ik doodga van verdriet? Zou er leven na de liefde zijn? Nee, dat kan ik niet geloven. Als een hart kapot gaat van de pijn, komt de twijfel boven. Niets wat ik doe geeft me vertrouwen. Niets wat ik voel biedt me nog hoop. Zou er leven na de liefde zijn? Nee, dat kan ik niet geloven. Als een hart kapot gaat van de pijn, komt de twijfel boven. En daarmee binnen we al haast weer oneinkomen van deze Clipcar Plus. Maar net voordat ik daar verteld heb op Hokker Clips als deze week een stemmenkist. Als eerste liepers op mij. Dit is Science. Maar ik op Tickets Go Past, My Confection. En vanzelfs op Vangrail, mijn leven na de liefde. Surf naar clipcar.nl en breng die stem uit. Zag je die na week weer? Toch dat wel. Dag.